Goeiedag, Moelen met Pelt, welkom. Immer op zoek naar parkstatters met een verhaal. En deze middag heb ik afgesproken met een mens uit Gebroek, die weet bescheid, man. Sjaak Giesbers, van harte welkom. Fijn dat je mee wilt doen in ons programmaatje. Ja, graag, dankjewel voor de ik uitnodiging. heb van alles te vragen. Ja. Dus ik stel voor dat we er even bij gaan zitten. Hartstikke goed, dankjewel. Wat wil je drinken? Een Rubio, alsjeblieft. Ja, ik heb het net geleerd van de kastelein. Oké. Dan weet je het al, ja. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Sjaak Giesbers. Ja. We hebben afgesproken, we pakken de gemoedelijke versie. Ja. Sjaak Giesbers. Van harte welkom in het programmaatje. Fijn dat je wilt aanschuiven. We kennen jou uit Hoensbroek, Gebroek. Ja, En daar zal ook je wiegje gestaan hebben. dat klopt. Ja. Tegenover het kasteel. Op de lange Juliane Bernhardlaan. Eigenlijk, als je het kasteel uitloopt, dan loop je tegen het eerste Bruinhuis aan. Toen, hè, dat was 1961. Ja, dat noem ik nog eens Hoensbroek, naast het kasteel. Hè. Zo is dat. Ja. En daar ben je geboren en getogen in een gezin met meer kinderen. En... Ja, 4 kinderen. De oudste 4 kinderen. En dat was eigenlijk een hele levendige gezin. Goed gezin, warm gezin. Maar ook heel levendig. Er gebeurde van alles. Altijd mensen over de vloer, activiteiten. Ik heb er over teruggedacht van hoe vaak je echt buiten speelde. Ja. Dus eigenlijk elke dag voetballen en tennis. Ja. Ja. En naar school, ook in de buurt. We zijn naderhand vrij snel naar de beroemde Korte Weg verhuisd. Ik weet niet of je dat kent. Weggetje zo. Tegenover de Sint-Jans College. Oké. Steenworp afstand. Ja. Dus eigenlijk heb ik op die plek wat ik net noemde, Juliana Bernhardlaan, heb ik maar gewoond tot een 4, 5, en dus hebben we verhuisd naar de Korte Weg. Ja, maar de lagere school, dat was toen nog lagere school, hè, dat was dan tegenover Sint-Jan? Of... Sint-Jan was later, maar de John F. Kennedy school. Oké. Dus een school die genoemd is naar een president van Amerika, wat op zich natuurlijk al bijzonder is. Ja. Maar dat was ook wel een bijzondere president natuurlijk. Het was ook een bijzondere school, hè, met Piet Boonstra aan het hoofd. Kijk. Ja, en meneer Lave, die zie ik nog wel eens op Facebook voorbij komen. En mijn beste docent, meneer Smeets, klas 5, die mij de grammatica heeft geleerd op Atheneum 3 niveau. Oké. Hebben we het dan over Frans Smeets? Ik geloof het, ja, Frans Smeets. Ja. Oké. Ja. Nou, dat is mooi. Ja. En nou ja, de middelbare school, hoefde je de straat maar over naar de Sint-Jan. Ja, dat was gewoon letterlijk. Ja. Ik kon bijna het bed zo uitrollen. En dat leidde tot een studie. Dus je hebt VWO gedaan? Of... Ja, ik noem wel Atheneum, dat vind ik wel leuker klinken. Ja. En mijn vader was ingenieur. En op een of andere manier, hij heeft me niet opgedrongen, maar het was door Atheneum B gedaan, wat ik eigenlijk achteraf misschien beter niet had kunnen doen. Maar ik ben ook meer een gamma-mens, denk ik. Maar hij heeft me geholpen om dat te halen, Atheneum B. Maar het was het is wel interessant, dat als je over terugdenkt van, dat was toch een school zonder hekken. Jaren 70 was toch een hele andere sfeer. En ik vond het wat liberaler dan tegenwoordig. Dus wat ontspannender. Je bedoelt met... De sfeer, de schoolsfeer. Ja. Ja. En ook docenten of leerlingen? Misschien de leerlingen wat minder opstandig? Of... Oh, ik denk eerlijk gezegd, wat tegenwoordig we hebben het over polarisatie, weet je wel. Ja. En toen was er ook polarisatie, er waren ook spanningen in de samenleving. 70er jaren, ja. Maar in zekere zin was dat meer onderdeel van het geheel. Weet je wel, de afzet, de 60s, de 70s. Niet dat ik er zo actief heb meegedaan, maar ik vond de sfeer in de school relaxter, wat relativerender. Okay. Wat kwetsbaarder. Dus de leraren stelde zich wat kwetsbaarder op. Je bent door die zure appel heen, door B te pakken. Ja, ik kan je dat niet navertellen, want ik was daar te lui voor. Ja. Ik heb het bij aangelaten. Okay. Maar je gaat dan studeren in Utrecht. En dat B-pakket kwam je wel van pas, denk ik, hè? Eigenlijk nauwelijks. Toch? Je hebt daar de rand met mijn zoon af en toe wat natuurkunde bij lesgeven. Nee, maar sociale geografie heb ik gestudeerd. Nou, dat is eigenlijk
achteraf vond ik de studie sociale geografie stukken makkelijker dan Sint-Jan. Het is eigenlijk boeken lezen. Je leest boeken, je maakt het eigen en je reproduceert het. En heel ingewikkeld vond ik het niet. Wel interessant, wel leuk, maar... Zo. Nee, wiskunde en natuurkunde kwam eigenlijk niet zo aan bod. Behalve misschien bij fysische geografie. Ja, daarom daar zat ik daar een beetje aan te denken. Maar nou ja, dat heb je dus met goed gevolg en een beetje... Ja, dat ging hartstikke goed. Relaxed gehaald. Ja. En dan komt het echte leven. Dan komt het echte leven. Ik heb nog wat gesmokkeld met het echte leven. Ik heb nog militaire dienst gedaan. En daarna, ik weet op een gegeven moment... Ja, ik was wat aan het freewheelen, noem het maar zo. Heb ik nog 2 bijvakken kunstgeschiedenis en Frans gedaan. Hoe ik dat voor me... Maar dat waren eigenlijk de kerst op de taart. Kunstgeschiedenis, dat was het mooiste van het mooiste. Oké. Maar ik weet uit een voorgesprekje dat je met die militaire dienstplicht ook heel goed geboerd hebt. Ja, dat waren zogenaamde studievaandrigs. Dus van HBO en WO, die daar de studenten, de kadetten van de KMA in Breda begeleiden. De leraar natuurlijk ook. Maar wij waren een soort supporters, studiebegeleiders. Van allerhande niveaus, techniek, sociologie, noem maar op. Ik zat in de sociologiehoek. En dat was een Eldorado voor het leven. Want je had lessen, inhoud, maar het werd ook gewoon verwacht van je dat je elke dag sportte. Zwemmen, rennen in bossen, noem maar op. En 4-daagse door de Ardennen en dat soort dingen. Om dingen afzeilen nog weet. Ja. Nou ja, maar goed, kunnen we niet te lang in blijven hangen in dat paradijs, want je carrière neemt een aanvang en je zoekt dat aanvankelijk niet in Limburg, niet in het zuiden. Nee, ik moet even zeggen, nee, het verrast me een beetje. Ik ben toen in de IT terechtgekomen. IBM had toen, IT was booming. En men zocht van links tot rechts mensen. En ik ben toen zelfs in de sales marketing terechtgekomen. IBM had een ongelooflijk intensieve cursus van een half jaar. Met een groep van 20, 25 mensen. En toen heb ik nog daarna een half jaar in de sales gezeten. Wat op zich best leuk is. En daarna ben ik in de logistiek terechtgekomen. Dus logistieke implementatie van ICT-systemen. Overigens nog gewerkt bij Limbe, een ICT-bedrijf in Heerlen. Dus, ja, maar die zat ook in Den Bosch. Dus ik heb me toen aardig verdiept in het zogenaamde ERP-systeem. Het invoeren van software om de logistiek in bedrijven te begeleiden. Oké. En dat is nog steeds up and running of is dat... Het is inmiddels een verleden tijd, je bent er ook uit. Ik ben helemaal uit, maar die ERP-wereld die bestaat nog steeds in de logistieke wereld. Ja. Maar je gaat ook dingen voor jezelf beginnen uiteindelijk. Uiteindelijk, na een aantal stappen. Daarvoor was ik laatst directeur van het Landelijk Centrum Amateurdans. En daarna ben ik voor mezelf begonnen, zoals het heet, ZZP'er. Dat doe ik nu al bijna 20 jaar. Ja. En dan zit je in welke branche? Ja, dat is een goeie. Dat kan alles en nog wat zijn. Het is meer het motto wat leidend is voor mij. Net anders werken. Dat ik expertise combineer met nieuwe netwerken. En dat klinkt misschien een beetje vaag. De sector maakt me nog niet zo heel veel uit. Maar je hebt iets in huis, bijvoorbeeld een theater. Ik liep met de kinderwagen langs het theater in Den Haag. Toen dacht ik, overdag is het leeg. Gek eigenlijk. En toen was het nieuwe werken in. Flexwerk, nieuw werk. Toen hebben we met de directeur besloten om in de foyer te beginnen met flexplekken. In de Regentest Theater. En dat idee hebben we naderhand uitgebouwd. Het beste voorbeeld is het Parktheater in Eindhoven. En we doen het nu ook in Heerlen. Dat is een concept wat heel vruchtbaar is. We moeten even een paar stappen zetten natuurlijk. Want je komt op een gegeven moment toch terug naar het zuiden. Ja. Naar je gebroken als paradies. Ja, het paradies. Dat is wel. Ja, ik was met gezin, inmiddels een gezin in... mijn vrouw Marcella en Jacob was toen 12 in Den Haag. We hebben toch al 17 jaar gewoond. En toen besloten we weer naar terug naar Hoensbroek te gaan. Mede omdat we het huis van mijn moeder konden kopen. Naast het kasteel weer? Ja, ander huis, maar in de buurt. En we waren niet zo gelukkig in de wijk waar we woonden. Dat was Schrik niet Benoordenhout. Ken je misschien wel, waar Mark Rutte ook woont. Kan niet gezellig zijn. Nee. Ja, ik wil niet afzetten, maar we hadden ons daar niet zo de draai gevonden. En van het een kwam het ander. En toen zijn we teruggekomen hier.
Je bent back terug home, zal ik maar zeggen. Ja. En buiten dat je een drukke zakenman bent, engageer je je ook heel nadrukkelijk met het Hoensbroekse. Ja. En dat kwam, dat zit gewoon in je. Ik was al bezig met maatschappelijke projecten, sociale projecten, hoe je het verder ook noemt. En toen ik in Hoensbroek het huis moest vertimmerd worden, met coronatijd, toen hoorde ik dat het nationaal programma Heerlen Noord toen heel langzaam begon te borrelen. En toen dacht ik, ja, dat is toch hartstikke chic, dan gaan we die burgers erbij betrekken. Dus ik belde de gemeente op. Ik zeg, hoe zit dat, hè? Corona. Het was een jonge ambtenaar, een jonge dame, en die zei tegen mij, meneer, dat klopt, maar de overheid, wij vinden dat een beetje complex. Ik dacht, dat is interessant. En toen is dat balletje gaan rollen om te kijken hoe we met bewoners bij ons eigenlijk, meer kunnen betrekken met wat er gebeurt, in dit geval in Heerlen Noord. Wat op zich natuurlijk een beetje een mysterieuze titel is, hè? Voor 2/3 van Heerlen. Ik heb het nog eens opgezocht, 2/3 van de inwoners in Heerlen Noord. Ja. Maar je richt je niet specifiek alleen op Hoensbroek. Je richt je met, want er is een platform, hè? Dat heb je opgericht? Ja, het bewonersplatform Heerlen Noord. Ik had het ook bewonersplatform Heerlen kunnen noemen eigenlijk. Maar goed, je kiest op een gegeven moment. En de truc is dat bewoners meer, ik noem het chic gezegd, het sociaal kapitaal meer tot zijn recht komt. Dan dat gebruikelijk is. Dat is mijn grote passie. Maar dan moet je misschien toch even met een voorbeeld verduidelijken. Ja, het sociaal kapitaal is de kennis en de kunde en alles wat mensen in de mars hebben. En ik zal een voorbeeld, nou ja goed, het voorbeeld van de muziekschool is een voorbeeld, maar we hebben zoveel in huis, de bewoners algemeen, ook andere steden, wat we kunnen bieden. Een voorbeeld is bijvoorbeeld, we doen poëziewandelingen, zwerven. Kijk, wat de gemeente interessant vindt, is dat we afval in zakken doen. Als bewoners, dat ken je wel, hè, met je zwerfafval. Dat doe ik ook, hartstikke ontspannend. Maar soms denk ik, leuk, maar hoe kan ik nog meer doen? We kunnen ook campagnes doen, we kunnen ook educatie doen. Want we hebben zoveel in ons mars. Maar dat is een lastige balans te vinden met bijvoorbeeld de overheid. Van, kunnen bewoners ook op die toer actief zijn? We gaan even pauzeren met muziek. Ja. We zullen het zo meteen nog over een grote passie van je hebben. En daar heeft het muziekstuk wat je wil horen mee te maken. Oké, ik ben benieuwd. Ja. Zeg het maar. Piazzolla. Een muziekstuk van Piazzolla. Hè? En dan gaan we dus hebben over de tango. Tango. Argentijnse tango. Argentina. Ja. We gaan eens even luisteren. Ja. Tango-muziek, tango is een grote passie van je. Vooral dansen. De muziek ook, maar het dansen op de muziek, de tango-muziek, dat is inderdaad een passie. Ik doe het nu eigenlijk te weinig, 1 keer per maand of zo. Maar er waren tijden dat ik verslaafd was, in Utrecht met name, dat ik 3 of 4 keer de week ging dansen. Want er zijn best wel her en der, mag ik dat zeggen, clubs of verenigingen die zich daar echt mee bezighouden, die zich daar echt op... Ja, er zijn leraren die les, je kunt een plek, Heerlen dan net niet, maar Maastricht zitten, in Aken kun je les volgen. En dat noemen ze dan salons, dat je op bepaalde momenten in een café kan dansen. Dat noemen we, en dan ga je daar naartoe. En dat gebeurt ook hier in de buurt bijvoorbeeld wel? Ik ga Heerlen, binnenkort ga ik zelf een lesje geven. Maar eigenlijk Aken, Sittard Geleen, Maastricht. En andere plekken, Luik, Eindhoven. En dan over de hele wereld. Ja. Maar het is een passie die ik pas laat in mijn leven ontdekte. Toen 35. En heb ik gelukkig, ben ik daar even in doorgegaan. Dat je het lichaam het aan kan. En ontdekt. En dan... Ja.
Ja, een mooi spaas bijzijde, want we moeten nog even iets duidelijker maken. Jezelf benoemde luis in de pelsfunctie, hè? Want dat is toch ook in dat Hoensbroek-verhaal en dat hele Noord-verhaal, is dat een beetje je ding, hè? Ja, het is een beetje dubbel. Want misschien noemen mensen mij zo, en ik wil het ook wel zo betitelen. Ik ben er niet elke dag mee bezig met de luis in de pels. Maar luis in de pels van de overheid, van de gemeente, dat bedoel je waarschijnlijk. Onder andere met het burgerinitiatief om de muziekschool Hoensbroek te redden van de ondergang, want het gebouw bestaat. En eerlijk gezegd zijn we daar al, weet je hoe lang we daarmee bezig zijn? Ik ben al bijna 4 jaar mee bezig. Zo. Een leegstaand pand. En de overheid, de gemeente hoeft alleen maar de sleutel te geven en we kunnen beginnen. Je moet je voorstellen, er zijn 1500 handtekeningen. Er zijn eigenlijk 10, 20, 30 mensen die al een invulling kunnen geven in dat mooie pand. En dat proberen we eigenlijk de gemeente zo lang mogelijk te verleiden dat we eindelijk kunnen beginnen. Ja, want het schiet niet echt op, hè? Nee, na 4 jaar schiet het niet echt op, nee. Nee. Maar daar zit ook nog geen... Ik vermoed dat men er een beetje mee in de maag zit, want anders was het al lang... Niemand begrijpt waarom men dit niet doet. Dat is geen logische... In ons plan is uitgerekend dat we €360.000 aan maatschappelijke waarde creëren. Door een model wat door ASML wordt ondersteund, als voorbeeld. Hè? Voor maatschappelijke projecten. Dus het is zo'n inkoppertje. En onze verwondering is van... Alsjeblieft gemeente, kom over de brug. Ja, geef ons die kans, al is het maar een paar jaar, en dan bewijzen we dat het werkt. Ja. Ambitie voor Hoensbroek, goede zaak. Want er gaat natuurlijk nog veel meer gebeuren in Hoensbroek. Hè. Maar we moeten een beetje naar een einde toe dichten. Want de poëzie is ook nog een passie van je. Misschien nog wel langer dan tango. Overigens, wij organiseren elke maand voor mensen die dat leuk vinden, zogenaamde poëziewandelingen. Wij is? Oh, een groepje mensen, de poëzieliefhebbers. Beetje ongeorganiseerd. Min of meer. En vanaf het zogenaamde Witte Kerk in Maria Gewanden, elke eerste zondag van de maand. We wandelen, soms ook op andere plekken. Dus we hebben afgelopen zondag het Emma-park ontdekt. Dat kende ik helemaal, schitterend, interessant. Dat schat ik in bij de Emma-mijn in de buurt. Op de Emma-mijn is nu een leuk park, maar we doen ook poëzie. Dus we wandelen en we dragen poëzie van onszelf of vooral van onszelf voor. En dan valt me eigenlijk op dat de grootste winst is niet per se het wandelen en de poëzie, maar de sociale cohesie. Dat mensen het fijn vinden om elkaar te ontmoeten, verhalen te vertellen en ze vertalen dat dan in poëzie. En daar is belangstelling voor? Voldoende? Ja, voor ons is voldoende. Het loopt gewoon bijna vanzelf door. Het enige wat je kunt zeggen, nou, dat kan het misschien op andere plekken ook. Hè. Dus dan gaan we kijken of we dat wat kunnen verspreiden. Oké. Ja. Nou, Sjaak, we sluiten af met de Elsje. Hè? Nou, fijn. Heb je er nog een boodschap bij voor de kijkers? Ja, ik vond het een heel warm interview, dankjewel, Frits. En een boodschap, een uitnodiging voor iedereen om elke maand mee te doen met de poëziewandelingen waar ik het over had. Elke eerste zondag van de maand. Meestal vertrekken we vanaf het Witte Kerk in Maria Gewanden. Om 11 uur zondag. Eerste zondag van de maand. Maken we heerlijke wandelingen. En je kunt genieten van elkaars poëzie. Laat jezelf verrassen. Kom dan een keer kijken. Ik zeg daar gezondheid op. Nou, merci beaucoup. Cheers. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Ik heb fijne dingen gedaan in mijn leven en dat probeer ik vast te houden. Dus op momenten dat ik nu een beetje weer over de kop loop van ik ben te druk en dan moet ik even tegen mezelf weer zeggen, weet je nog toen? Ontspan en relax, doe wat je leuk vindt, waar je blij van wordt. Ja, ja.